om bij Vogelen met Limosa. Het is nog steeds schitterend lenteweer, dus we gaan gewoon door met een aantal oude bekenden te laten zien in de lentepracht. Dus vervolg van vorige week, kom op. Ja, dat is mijn grote vriend de boomleeuwerik. Die is al een paar weken terug in de duinen en is overal uitgebreid aan het zingen, zowel vanaf een tak als in de lucht. Kijk, daar zit hij mooi in het zonnetje, met die enorme duidelijke crème-witte wenkbrauwstreep die heel kenmerkend is en hem onderscheidt van vogels als graspieper of veldleeuwerik. Prachtig, hè? En dan gaan ze net als veldleeuweriken zo de lucht in, eindeloos zingend. Prachtige melancholieke zang. En die idioot korte staart, het lijkt net een vleermuis. Schitterend. Deze is ook terug uit Zuid-Europa en Noord-Afrika. De tjiftjaf. Hoor je hem zingen? Heel onrustig. Deze week zo'n beetje teruggekomen. En overal hoor je hem nu. In parken en bossen. In de tuinen. Heel leuk. Deze jongen was ik steeds te laat om het geluid erbij te filmen. De boomkruiper hebben we vaker gezien. Schitterend vogeltje. Het is een mooie dunne pincetje. En daarachter nog een heel lief staartmeisje. Maar hij verraadde zijn aanwezigheid wel met zijn dunne, ijle, hoge zang. Zie je ook veel meer dan dat je zou verwachten. Is helemaal niet zeldzaam. En in deze tijd hoor je hem ook veel. Koolmees, het mannetje met een hele brede zwarte stropdas, heel kenmerkend. Hier het vrouwtje, met die dunne stropdas die ook een beetje onderbroken is. Ze is ook doffer, zie je wel? Het groen is doffer, het kapje is niet zo glanzend zwart. Mooi verschil. En tot slot, dit schitterende paardje groenlinger. Links het mannetje, helder geel-groen, met een gele streep over de vleugel. Rechts het vrouwtje, met meer strepen. Je hoort ze niet, je hoort zeizen, koolmees, vinken, erg leuk. Nou, dat was het voor deze week. Tot de volgende keer. Dag!